Hallo en welkom bij weer een nieuwe video. Ik ben Martijn Heren en in deze video gaan we het hebben over de ram 1500 Hemi 5.7 liter V8. Jullie hebben misschien al voorbij zien komen op Instagram, toen heb ik de vraag gesteld ja of nee. Nou, hier is die en hij moet natuurlijk heel wat trekwerk verrichten voor Sloepnet Watersport. Hij is voorzien van 20 inch velgen, vergroot. Dan hebben we hier aan de zijkant natuurlijk een hele vette, dikke boelbar onder zitten. Nou, de ruimte erin, die gaan jullie zo meteen zien, die is echt niet normaal. Achterin kan je bijna je benen strekken. En dan zit ik al gewoon, ik ben niet heel klein. Dan zit ik op een gewone stand en dan kan je achterin nog steeds je benen strekken. Ze hebben hier achterop hebben ze een klep gemaakt. En nou weet ik, want ik zit bij verschillende Facebookgroepen van de Dodge Ram. Tenminste, de Ram officieel moet ik nu zeggen. Maar er zijn heel veel verschillende opties. Ik heb gekozen voor een klep. Heel makkelijk. Je draait deze open. De klep gaat open. Hij is geïsoleerd van binnen. Dus je kan er eventueel ook wat gereedschap in leggen. Vind je deze video nou leuk? Geef dan een blauw duimpje omhoog. En abonneer op ons kanaal natuurlijk om op de hoogte te blijven van allerlei handige tips en tricks. Buiten dat deze V8 natuurlijk al een super vet geluid heeft, met hele mooie uitlaten, zit er ook een knopje in. En dat is een handgemaakte pijp, die zit in de uitlaatklep gemonteerd. En dat zal ik jullie even laten zien, of althans horen. Kijk, want als je hem start, hij klinkt natuurlijk al hartstikke lekker, hè, die V8. Heerlijk. En dan druk ik een knopje in, is mij uitgelegd bij Ruinemans Bedrijfswagens, de A van ASO en de B van Burgerlijk. En dan gaan we nu even op ASO drukken. Geniaal! Is deze V8 natuurlijk hartstikke fijn om mee te rijden, maar als je alleen op benzine zou rijden, dan kost dat natuurlijk wel wat in de brandstofverbruik. Maar ik heb deze auto via Ruinemans gekocht en daar hebben ze een mooie nippel bij gedaan. En hier kan je aan de zijkant, naast de tankdop, draai je deze draai erin. En dan is de gasaansluiting mooi weggewerkt en dan kan je hier het gasaansluiting opzetten, tanken. En als je klaar bent, draai hem er weer uit, klepje dicht en je ziet er niks meer van. Normaal gesproken, bij de oudere types, zit de gasnippel hierachter bij de trekhaak. Maar daar heb je natuurlijk heel veel last van vuil en van roest en van corrosie en dat soort dingen. Dus vandaar dat ze hem nu in de zijkant hebben gemaakt. Super oplossing. Dan vraag je je misschien af, ik heb Martijn net achter in de bak zien liggen en ik zag helemaal geen gastank. Die hebben ze dus hieronder geplaatst. 120 liter gastank. Nou, voor mij meer dan voldoende. Wat ook hartstikke handig is, bij Tesla heb je natuurlijk dat je met een appje je auto op afstand kan volverwarmen of koelen. Maar bij deze auto, die heeft natuurlijk niet zoveel accucapaciteit, maar gewoon heel veel pk's onder de kap. Druk je twee keer op de sleutel. En dan start de auto. Oh, heerlijk hè. En dan gaat de airco aan. En als het te koud is, dan gaat de stoelverwarming en de stuurverwarming aan. Ook eens is hij voorzien van Apple CarPlay. Nou ja, super handig. Je doet je telefoon met een stekkertje via de USB. En trouwens, USB in die auto is echt niet normaal. Volgens mij zitten er wel een stuk of 20 in. Dus je kan je hele gezin voorzien van volle telefoons, iPads en noem maar op. Maar het navigatiesysteem en de Google Maps, alles wat je maar kan willen en wat je wil, kan je hierop gebruiken, ook door de Apple CarPlay. Maar als ik hier dus achter ga zitten, dan moet je kijken, ik heb echt enorm veel beenruimte en als we nou echt voor een lange reis weg zijn, hup, stoel naar voren en je kan heerlijk relaxen. Maar ook als ik nou heel veel gereedschap bij me heb en ik moet dat kwijt, trek ik gewoon de bank omhoog. En ik kan daar gewoon bij wijze van spreken gewoon een complete pallet in kwijt, zo groot is het. En zelfs voor deze auto, volgens mij is hij 2900 kilo, is hij echt behoorlijk rap. En dan doen we natuurlijk even de uitlaat open. En dan zal ik hem eens eventjes vol gas trappen. Nou, geniaal. Dat is
jack it up.